Wat wij vooral zien, vaak zien, zijn zorgverleners die ervoor zorgen dat hun cliënten in een afhankelijkheidspositie gebracht worden. Door bijvoorbeeld woonruimte aan te bieden, door ze allerlei faciliteiten te bieden. Die zorgverleners die hebben ze al opgevangen, vaak uit detentie, vaak in een dak- en thuisloze opvang of op straat. En dan wachten ze deze cliëntelen op, omdat ze dus een makkelijke prooi zijn. Want je biedt ze een onderdak. Ja, wie wil er nu geen onderdak? Wat we nog meer tegengekomen is dat de complete administratie van de budgethouders in handen is van de zorgverleners. En wij krijgen er pas mee te maken op het moment dat er een roep is om geld en dat er een roep is om een handtekening. Dini Thijssen is bewindvoerder en vecht al 6 jaar tegen zorgverleners die cliënten in hun greep proberen te krijgen. Het PGB wil incasseren en vaak geen of slechte zorg bieden. Laten we zeggen dat ze 7 uur in de week zorg zouden moeten hebben en dan verschijnen ze niet eens iedere week. Er wordt 5 uur begeleiding per week gedeclareerd en er komt iemand maar een uurtje een kopje koffie drinken. Nou, ik noem dat geen begeleiding. Dus de zorg waar ze recht op hebben, die krijgen ze ook nog niet eens. Dus de cliënten die zijn dubbel en dwars gedupeerd. En dat verhaal wordt bevestigd door een cliënt die uit angst voor zijn voormalige zorgverlener anoniem wil blijven. We noemen hem Walter. 2 jaar geleden werd ik door een GGZ-instelling doorverwezen naar een zorgverlener die zowel een woning als zorg kon bieden. Ik kreeg argwaan toen er meteen naar mijn pinpas en pincode werd gevraagd. De zorgverlener wilde 20 uur zorg declareren, maar ik zag ze niet meer dan 2 keer 3 kwartier in de week. In deze brief aan staatssecretaris Van Rijn stelt de Inspectie Sociale Zaken en Werkgelegenheid dat bewindvoerders niet altijd controleren of de gedeclareerde zorg ook echt verleend is. Maar als bewindvoerders dat wel doen, dan zijn de poppen al snel aan het dansen. Nou, op het moment dat wij zien dat die combinatie, die afhankelijkheid er is, tekenen wij niet. En het resultaat is als ze dan een cliënt gaan zitten manipuleren en het is eigenlijk opstoken, klachten verzinnen. En dan sta je binnen de kortste keren bij de rechter met een klacht. Die ze daar gewoon poneren om een andere bewindvoerder aan te kunnen wijzen, die ze ook al voordragen. Nou, en dan gaat zo'n cliënt gaat weg en dan horen wij achteraf dat zo'n cliënt vervolgens en de zorg niet gekregen heeft en achteraf de woning weer uit moet, omdat alle PGB weer terugbetaald moet worden, omdat hij op oneigenlijke gronden is ingezet en dat hij niet goed verantwoord is. Mensen die willens en wetens de boel flessen, die doen dat om er zelf beter van te worden. En op het moment dat je aan hun portemonnee komt, zijn ze daar meestal niet zo blij mee. Wat gebeurt er dan? Nou, ik heb het gelukkig nog niet, zelf niet meegemaakt, maar wel intimidaties en bedreigingen richting onderzoekers. In de brief aan Van Rijn zegt de inspectie dat het erop lijkt dat georganiseerde verbanden op systematische wijze frauderen met zorggelden. Ook Walter komt er tot zijn verbijstering achter dat hij hulp zou krijgen die hij helemaal niet nodig heeft. Ik vroeg lichte ondersteuning om zelfstandig te kunnen wonen. Maar achteraf bleek dat ik een indicatie had waarin zelf stond dat ik hulp nodig zou hebben bij het wassen en tandenpoetsen. En daar heb ik helemaal geen hulp bij nodig. Vorige week zijn er 2 psychiaters uit hun ambt gezet, omdat er vermoedens bestaan dat zij betrokken zijn bij het stellen van valse diagnoses. Wij vermoeden ook dat er inderdaad tegen betaling diagnoses worden opgehoogd of misschien wel compleet verzonnen om hoge indicaties te krijgen, waardoor mensen hoge PGB's krijgen. Volgens Thijssen is er maar 1 oplossing. Als er sprake is van fraude door een zorgverlener, dan moet die aansprakelijk worden gesteld en niet de budgethouder. We praten hier over tienduizenden euro's. Er zijn mensen die hebben jaar in jaar uit PGB gebeurd en die dus nu allemaal terugbetaald moeten worden door de budgethouder. Dat zegt wel iets. En dan praten we over misschien één persoon die 200.000-300.000 euro terug moet betalen. Nou, vertaal dat eens naar 100 mensen. Wat is nu 100 PGB's?